Dus wat er gebeurt, ze hebben dus meerdere ijssporen, maar dus door de ademhaling beweegt hij weer uit het beeld. En dan, als die eitjes bevrucht zijn, dan verspreiden ze zich op regelmatige afstanden door die baarmoeder. Dus krijg je een soort kralenkettingje. Hier zie je zelfs iets van een blaasje. Dus dit is koppie en daar zie je dan een beetje op die overgang het hartje kloppen. Ja, ik zie het, ja. En dan zit iets van een pootje. Een dooierzakje. Deze zie je best mooi. Ja, zeker. Hier hebben we dus 1. Hier komt 2. Hier zit goed eens op 3. Hier is de blaas. Oh ja. Is dat zo? Nee, dat is 4. 5. Hier zit 6. 6. 7. Oh jongens, ik weet het niet. Het is een groot nest.